Goejoen, welkom bij het Scootjesjournaal op deze tongetje. Welkom vanuit Langwaar. Het scootje dat Joen centraal zit, dat is het de Oereltuus, het Jouster scootje. Zij staan naar 4 wedstrijden op een kreeg plak. Maar ja, hoe gaat het van de midden hier achter mij bij de Oereltuus op een Langwaarderwiel? Daarover zullen we praten op de Gaasterland. De bemanning zit al klaar en aan tafel zit skipper Dirk-Jan Rijenga, zijn fokkenist Vonger de Vlas, uw eigen analist Klaas Jonsma. Dat alweer dagelijks het nijpraten. Nou eerst het wedstrijdverslag met het commentaar van Eelke Lok. En ja, Eelke, juster grutte onduidelijkheid over alle protesten. Hoe is dat aan zijn doen? Nou, de jurycommissie had er ongeveer 4 tot 4 uur over vergadering in juster zowat om nog een uur klaar om uiteindelijk een hele eenvoudige mededeling te doen. En let het maar draaien, jongens. De opstekker van Snits die zit er weer voor. En Snits doet weer 4 mei en die krijgt het gemiddelde van het aantal punten voor alle wedstrijden op de wedstrijd in Terhennen. En dat is voorlopig versteld op 5. Nou, en deze man die had het protest verlen, Pieter Brouwer. En dat betekent dat hij 14 punten kreeg. Dus hij weer nogal wat grimietig op deze dag in Langwaar. Met een mooie koelte stier op de Langwaar. Nou ja, de eerste start show hem en dan show hem al in die het hulbordval start en de rest die er echt om mij, want die vonden dat net leuk. Dat is af hier voor weer de jouweren moest weer waarom en toen het hullen soort ik. En dan krijgen we de tweede start. Nou, de route is weer heel simpel van de start naar het dwarp, dan naar de Lange Sleer, dan naar de Noorderhouderwei en dan weer waarom naar het dwarp. En zo leidt die route mooi voor elkaar. Hey, wat zoekt daar eigenlijk beneden? Ja, er zit jouweren weer en er zit lemmer weer. Dus even zien wat die man lidden. Ja, die lidden wet wat de start onbelangrijk. En die matten dus weer waarom. En je hebt zo daaronder Jenne Woord lezen en Grauw gaat voort. En die krijgen een protestsituatie met elkaar. En ik denk dat Grauw daar helemaal mis hier. En jouweren mat weer waarom. Nou, deze man, ik zei het al, hij wie heel grimietig douwevisser. Die wil verschrikkelijk graag alles zien lidden. En ik vond dat het skip echt het snelste ging. Maar hij kwam net het eerst om de eerste tonnen. Want ik kwam bolzerd op uit, maar daar komt hij niet in zo'n stuurboord Drachten. Die een hele mooie start en een hele mooie begin. En Drachten die rekt mooi als eerste om de tonnen. En dan komt het hulle zwikje erachteraan. Maar bolzerd, maar komt er dan nog wat oer stuurboord? Ja, daar komt de Zuidwesthoek nog aan. Zuidwesthoek komt er tussen. Dan komt de hele mannen er. En dan komt de rest van het veld. Maar het wie echt alweer heel dicht bij elkaar. En dat betekent dat er deze middag nog alles en alles gebeuren kon zelfs. En dat er nog niks verstiert wat het onbelangrijk. Grauw bijvoorbeeld, die moest van achter naar voren komen. Hier dus wat een misleerde start houden in de slag met Jenne Woord. En die moest naar voren. Die woe ik wel graag naar voren. Het koe ik wel een beetje. Maar massaal weer dat net. En Jenne Woord, die woe zelfs ik naar voren. Want die staat heug in het klassement. Maar voorlopig wie het Drachten dus de winter. Laat een mooi eindje voor. En daar komt Bolzert achterom. En daar komt de Zuidwesthoek achterom. En zo gaat het naar de Noorderhouderwei. En dan komt de rest van het filter achteraan. Daar zie je het Walsijn achter. Daar zie je het Snits al achter. Daar komt Langwaar bij. Dan komt Jereveen. Dan zak komt het hullenswikje erom. Wat zijn op de tonnen dus als vierde. En dan komt de hele mannen krek mooi achterom. En die winnen juist op 4 en 5. En die zo'n vanmiddag op deze 4 en 5 een geweldige slag leveren. Dat wie een heel mooi duel. Maar die duels die winnen er eigenlijk op een hulle marvel. Maar er komt iemand tussen terug. Snits die komt er tussen terug. Die
zit voorlopig hier nog voor Langwar. En dan komt Ljouwert erachterom en dan komt de rest van het veld erachterom. Maar Snits die zou hem daar aan ontwrotten op een of andere wijze. Hoe ze dat dienen, dat weet ik net. Snits had dat altijd een beetje op deze Langwarderwielen. Die kennen daar wat meer als een oor, kan je eigenlijk zeggen. Nou, als je hier zit de hele mannen en daar is Snits al voorbij. Die gaat samen de honderden meters in eens van de hele mannendel. Hoe is het mogelijk? Ja, Drachten is nog eerste, maar daar komt Snits al om. Is Bolzert dan ik al deilen naar Bolzert. Kan er al bij komen, kan er tussen draaien. Want hij leidt door stuurboord, Douwe Visser. Maar hij maakt Stasje en Pieter Meder. Dat Douwe Visser zou hem heen stroest naar het tweede plakje. Achter broer Albert en dan is de Vissers weer voorop hier op de Langwarderwielen. Nou, dat is een prachtig gezicht vanzelfs dat dat zou gebeuren. Nou, bij die onderste tonnen, bij de lange sleer, moest even gijpt worden. Je zat door je dat, gijpen. En dan kwak je het zeil oer en dan gooi je het beet en dan loop je het weer om. Maar ja, dat gebeurde bij de Zuidwesthoek. Het scoortblok waarvan het dekken ramt vliegen op boord. En ja, dan maak je de zaak weer uit de tierzeilje. En dan blijkt het loskapparaat net aan boord gaan om dat even weer op dek vers te nagelen. En dat betekent dat de Zuidwesthoeken uit de wedstrijd verdwong. Dat wie spietig vanzelfs. Ja, nou dan komt hier Jouren. Laten we hem even zien. Deze pijlman, daar zitten we het nog even over haar in deze uitsturing. En dan zie ik het ongemak met Jouren mij hier. Hier staat gewoon te min wetter van dat grote schip. Die matte hier ik net zielen. Daar komt Snits alweer om. Komt er nou voorbij Drachten? Ja, makkelijk. Heel makkelijk voorbij Drachten. Hij stroest er samen omheen. Geen enkel probleem. En Drachten die had Frederik helemaal net een omsjoen. Die maakt alleen maar trosje en in verder wat door de Bolzert. Nou ja, en daar rekt het Langwar om. Ze rijdt je een tonne een beetje. En daar komen ze mee, ik denk de Fokker scoort achter. Want daar leidt de tonne voor op het dek. En daar ben ze op klemrekken. En daar ben ze op omgaan. Want je hoeft eigenlijk net om. Dus een beetje, al moesten ze nog wel eens even vierd worden. Nou, die man moesten dus naar de kant en dat betekent van Lodewijk Meter dat in elk geval net laatste was. Deze man nikt net, want die kan nog even tropbotsen, bots eind en de hele mannen. Ik zei het, een schitterend duel wie dat van een beetje was eind kwam even dichterbij. Nou, we zullen nog even naar Langwar. Dat leidt en nog als de man er al een keer omheen gaan. Snits gaat hier mooi voorop en dan komt de rest van het veld extra. En dan gaan ze even wachten. En toen gaan ze de motor omzet en dan gaan ze de zaak weer oerrijnlutsen. En dan zeker je hem een verrassingje vertellen wat eigenlijk nog nooit gebeurd is. De vleugel van een omslijnscootje zit er nog aan. Maar ja, het skeerhoutje is tikken, dus de sil meest al even een delmatten. Drachten hier op het tweede plak achter Snits. En hij moest het voorhouden zien Bolzert. Nou, dat weer moeilijk genoeg. De hele mannen zit er mooi achter. En dan kwam wat zijn en dan kwam Jereveen en Jenne Waard. Want die bezochten een beetje naar voren te komen, naar voren te komen, naar voren. Maar opvallend wie dat eigenlijk net slagen. Jereveen had hem aan wat zijn daar maar voel toen weer om. Dan zal Grauwazers er ik nog aan tak komen. Maar sokken spannende duels wie er tussen de heulen met je. Dus het publiek hoe je uitermate genietje van een wedstrijd. Niet uiteindelijk woonwaar toch Douwe Visser van Snits. Hij komt hier op de finish aan en hij had zien wraak voor de dij in ter henne kan je eigenlijk wel zeggen. En hij is deer en de deer bleed. En de tweede man, dat is Albert Visser. En die is ik heel blij dat er Bolzert voorbleun is. Eindelijk eens een keer in het voorrein. En de derde man, dat is dus Bolzert. En dat is voorlopig de leider in het klassement. Maar wij gaan naar Douwe Visser. Leuke wedstrijd. Een leuke rustrijkje hier wel. Ja, dus ik schiet ik wat en dan wien weer erg vlageren soms. Dus dat weer heel erg boeiend. Dus ja, dan kijk je wat mooi. En wist je wat nou zo aardig is? Ja. Maar zijn eerste plek je gemiddelde weer aardig omhoog. Ja, dat speelt ik altijd weer mooi natuurlijk. Ja, dat plak dat zal nog steeds wisselen. Dus we zijn wel verplicht om een beetje best te doen. Dankjewel. Oké. Zij dus Douwe Visser van Snits, de winnaar van Joert. Heren, welkom hier aan tafel. En we maken er een fleurige uitzending van, toch? Absoluut, ja. En al ben we gewoon op het of de plak eindigen, want ja, het is een beetje traditie worden, hè? Scootje van de dag, dat rint meestal net heel goed, hoor. Eigenlijk wisten we het vanmorgen al, ja. Ja, je wist het van morgen al. Maar ken je nou definitief een streek terug de kampioensaspiraties van de jouwer? Nee, ik denk het net. Er komen nog een hoop wetten waar wij goed uit de voeten kennen. En de gemiddelde van iedereen lijkt dusdanig gunstig voor ons dat we nog wel wat leuke dingen van kennen. En Elke had eigenlijk misschien wel gelijk dat hij zei, Jim Soen hier eigenlijk gewoon helemaal net varen had. Nee, maar ja, dan zie je de tredje en dan is ik een beetje sneu. Maar Ja. uiteindelijk hebben we hier net voor dat te zien. Nee, nou ja, goed. We gaan even naar de kaarten dan bij de uitslag. Op Ian dus, Snits, Douwe Visser. Op 2 Drachten van Albert Visser.
Dan Bolzert, Drachten, Grauw. Het is trouwens voorlopig nog, deze uitslag. Want er zijn nog een paar protesten. Op de zesde plek wordt zijn van Ipe van der Meul. Dan Heerenveen, Zoon 8. Heerenveen, Jochen de Lemmer, Van Ljouwert, De Jouwer, Huzum, Langwaar en Starem. En ik heb ook correct dat Grauw toch de protesten verleen het. Die krijgen dus 14 punten bij. Voor de echt goede uitslag, zorg eventjes bij u op internetsite omroepfriesland.nl. Dan naar het klassement. Dat is Bolzert. Mijn Jochen, de grootste leader van het klassement. Vastnits, Jennewoord, Grauw, De Jouwer, De Lemmer. Drachten op het zonderplak. Dan achtste woord zijn. Drachten, Starem op de zuidwesthoeken van Auke de Groot, Heerenveen, Ljouwert, Langwaar en onderaan op het 14e plak Huzum, Lodewijkmeter, maar 51 punten. Ja, de grootste klassementsleider is dus Bolzert, maar er wie ook een tragedie is er van een beetje gebeurd. Lietse Poppen van een jonkje van nog geen ingen is daar van boordrekken. De Pakensezer van 11 meter. En ja, de Lietse Poppen is maar een trauma-helikopter naar het UMCG, naar Greens tagien. En we hopen dat het al jaar goed komt. En ze ziek je trouwens nog, want het jonkje is redden toch nog een onbekende man. En de familie Meter wil graag weten waar het mooi geholpen heeft. Dus het is een onbekende man die het echt in het wetter sprongen is. Even contact opnemen wil met de familie Meter. Vreselijk vanzelfs. Maar wij moeten toch even die knop omzetten hier in het Scootjesjournaal. En toch vooral even hoe het sportieve gebeuren. Hè? Want ja, eerst nog even hoe die start van Jim. Want ja, 2 keer te betiert. Juster al te betiert. Ja, treien. Te gretig. Te gretig? Ja, ik denk het wel, ja. De eerste keer hadden we geluk dat het al geheel weer. Zijn we het nog een keer proberen. We zag je nou ook de biel? Ja, dit is de eerste keer, denk ik. Ja. Die wie enorm te betiert en wie er nog een paar. Dus dat wie dan net zo gek dat wij zagen. Nee, Extreem te betiert in, dat wie een mijvaller. En dan denk je, 2 keer moet je het beter doen. En dan kom je er toch achter dat een minuut toch wel heel erg lang is. En dat het gatje soms heel erg snel dicht is. Ja, dan ben je weer betiert. Dat is gewoon stom. Je kent er een hele hoop over lullen, maar dat is dom. En dan verschiet je eigenlijk de wedstrijd al mee. Ja. Maar als het er nu een peker op komt en dan heeft er wat moeite mee. Waarom zie ik staan het lege gat op? Maar dan kast ik net een kant meer op. Als ik gewoon een bal inzet, dan heeft er nog wat ruimte. Het is examen. Dus op een gegeven moment leidt de start er op een dusdanige manier in. En iedereen weet wel dat de start en het eerste kruisak het belangrijkste is. En als er ergens goed leidt, ja, dan hebben wij die insteek van dan moet je daar wijzen. Maar ja, dat Zo kom goed je mogelijk. dus altijd in die griepers. Dan kan het dus voorkomen inderdaad. Ja, Ja. misschien moeten we er wat van leren. En Vongen, dat is de Fokkenist. Ja. Dan is het liek in de gaten. Oh jongens, we hebben echt treien. Ja, inderdaad. Je jullie tonnen steeds eerder op jou komen en de tijd hier. Ja, En dan raast er waarom. Maar ja, Ja. ik ken net wel waarom. Maar dat zit net naar achteruit op zo'n sketch. Nee. sneller tellen, maar ja, dat jou ook niks. No? Nee. En dan weet je eigenlijk al van, we zielen wel, maar eigenlijk blaas maar al die boel. Ja, het moet een beetje zijn dat je zo snel mogelijk weer omkennen. Of het gelukje hebt dat er treien binnen, of meer. Nou, dat wie de eerste keer was, maar de tweede keer net. Maar je kon er, ik haast net weer uitkomen, hè, want zit er rarig op het slot. Maar Dat is inderdaad dan de oorzaak. Nou ja, dan moet je weer om, maar soms kan het net zo snel. Ja, dan moet je watje. En dan wordt het gat alleen maar groter. Ja. Nou, ons af hier geen problemen, zeg maar, de startproblemen. Dan even naar het geweldige zielen van Snits, Douwe Visser. Juist dus materiaalpech. Is dit de ultieme revanche om een dag later dan de die-overwinning te pakken? nee, want Douwe wil kampioen worden. Dus die had 2 dingen. Dus hij moet nog gewoon elke wedstrijd supergoed zielen. En niks meer wij aan. Dus er zit een druk op die man, maar daar kan hij gewoon mee omgaan. Zijn bemanning ik zit een druk op die man net weer minder als 2 of 3. Want dat is voor dat gemiddelde mis. En daar is hij gedreven op. Dat hij altijd bij die top 3 is. En Maar dus toch, hij ultieme- zuiver na Oudin van de wedstrijd, wie die zuiver een beetje emotioneel. Ja, hij weer er ook zuiver. Hij kon amper, hij moest bijkomen. Maar ja, dat is ik. Je ziet hoe het dat schip draaft. Dat zeggen we bij Staveren, dat zeggen we in de hele... dit wordt de kampioen, zeg je. En dan krijg je zo'n klets omheen naar die wat zutterige wedstrijd. Ja, dan denk je nou weg, dagkampioenschap, maar voor een zijn succes. En verdikken de eerstvolgende dag, bats, ben je er weer. En ja, dat is geweldig. En je grootste concurrent, die bloedt op een 3e plakje hingen. En je horen grote concurrent is een heel eind voort. Dus ja, dat kan ik niet begrijpen. Het perspectief kantelt heel daar weer. Ja. Net meer voor dagprijzen. In een is het kampioenschap. Jongens, kom op. Ja, en dat ik- besef is er nou echt. direct nou, als het Bij er dan Douwe Visser. overheen is. Ja, Ja, dan nou, just dat kampioensaspiraties binnen net bij Langwaar. Want ja, we zeggen altijd ze smoren in Jeelt en op het eigen thuiswetter. Nou, dan gaan ze om.
Ja. Dat is dubbel soer. Want wat gaat er mis? Ja, we zeggen het al hier al, hè, in het wedstrijdverslag. Ze blauwe hekje. Nou, dat is ja. Hij heeft gewoon de hand vol te volle wing. Want ja, hij gaat een heel schoft zo. Maar ik denk op beslissende moment. Dat kan best wel dat het touwtje best heeft. Maar hij aan schoft, hij de broek vol. Dus de groot toe. Maar dat hij durft Jan Rijgen eigenlijk ook. We hebben het een keer gehad dat we er flink in hongen, inderdaad. Maar goed, dan moet je goede dingen doen. En dan moet je geen pech hebben. Dat als hij het pech aan mijn tontje gewoon heeft, ja, dan is er geen houden aan natuurlijk. Nee. Maar hij was het idee gewoon van, we gaan om? Joert? Ik zelf net. Nee. Net wel heel scheef, Wel maar, die heb je al, ja. maar wel gewoon in de macht hebben. En, Ja. En weten wat je doet en dan weer naar boven komen. Ja. Maar dat hij nou Jaap Zwager omgeeft, hoe komt dat aan hier? Op Langwaard? Nou, ja, op Langwaard is het bij bepaalde mensen helemaal net goed. Maar ze ben ik murf van het kankering. Dus de kankerpetten ben lang uit kankeren. Dus dit nou wat een beetje positief ben, ik denk, nou, dat kan er ik nog wel bij. Dit moet er al geleerd. Het is toch een educatief hier, het Jaap zijn. Ik dacht nou, voor de dat is volgende- heel goed voor de educatie. Ja. Hij dit man keer aan. Ja. Ik dacht net misschien, wel mij te maken. Voor de orde keer, ik moet de sponsor op de onderkant. Dat zou misschien ook nog een keer helpen kinderen. Nou ja, goed. We beginnen het scootje van de dag. En dat is vanzelfs de Oereltuus. En we hebben dan altijd één bemanningslid die we er even uitpikken. En dat wie Joert de Pijler. Ik ben Ruben van der Pol en ik ben pijler op het juiste scootje. Wat hoort het correct 10? Nou, het jip te bepalen van het wetter en zorgen dat het zwartste jip mogelijk zit om de hichte te houden en om hegen te zien. Dus continu bijhouden hoe jip het wetter is, de geul en dan traapje, het zwittraapje. En vooral hier is dat cruciaal, hè, op een Langwaarde wiel. Want het is hier heel onjip. Ja, klopt. Ja, de geul is wel iets jippen, maar het is vooral heel volle pijlen en goed opletten en scherp wezen. Dat is nou ouder met deerwurg. Ja, soms wel, soms net. En je denkt een beetje van de wien nou. Als het vol in de wetter zit, dan ben je wel wat kouder moe, maar het is wel aardig uit te horen. En als nou Joert net opleest, dan zit hij in vast. Dat zo kan er gebeuren, ja. Maar ja, gewoon scherp is, iedereen moet opletten. Zwidderman, ik, daar ben je in contact mee. Dat moet ik goed rennen. En ja, ik ga er net van uit dat dat gebeurt. Maar als het gebeurt, krijg je denk ik op niet onder. Ja, dat denk ik wel, ja. In hoeveelste hier is dit op het juiste scootje? Dit is mijn eerste hier. Ik ben in het voorjaar ben ik op het juiste scootje vregen. Ja, hoe gaat dat? Gewoon een telefoontje. Hallo met Dirk Jan. Nou, ik hoor Dirk Jan koe ik al. Maar ja, ik wil gewoon in afwachting van wanneer er misschien een keer een skip in Miso vrij. En nou ja, dat is dit hier gebeurd. Dat is hartstikke mooi. Dus die is eigenlijk al dagenlang te wachten bij de telefoon. Nou, In de hoop op dat ene telefoontje. dat krijg ik net. Maar ja, de hoop is wel gewoon dat het een keer vrij geweest. Nou ja, dan is het super dat het gebeurt. Ja, en daar zit er het bemanningslid, de Pijler. Want Dirk Jan, wanneer zie je het voor het eerst op een wedstrijdscootje? En dat wie in de dat is hij het skipper weer op een lemmer. En toen wie ik een hier of te zien, denk ik. Ja. En wat voor functie hier is? Nou, dan begin je als ranjeman. Ja, Of ranjejongen. in de roef. In de roef. En de meesten kennen aan wat ze nodig hebben. En dan stroom je terug naar pijler en dan komen de oorfuncties. Dus hij stroomt in eigenlijk al in de Hij- tweede functie eigenlijk Ja, al. hij had meteen een promotie maken in het eerste jaar. Ja. Ja. Gwont Sezen, dat is een toekomstig SKS-kampioen. Vies het zelf ook? Nou, joh, wij zijn heel goed bezig en we hebben het scootje wel aardig aan de gang. Maar het moet er even uitkomen. Maar ja of nee? Ja, ik Bist ben- je een toekomstig SKS-kampioen? Het meest gezegd wel Neem dat ooit ik- eerst even een slokje. dat ik een beetje bescheiden ben, maar ik hoop het al een keer te wijzen. Ja. Ja. Het antwoord is dus ja. Ja, zeker Volmondig ja. Ja, dat Ja, is, toch, Vongen? Ja. Het is een volmondig ja. Toch ben je er ook won en Klaas is er een van. En die zei, de man neemt te volle risico. Klaas leest het nog een keer uit. Nee, ik zeg, je moet heel goed die agressie doseren. Dat is de grootste tegenstander van Dirk Jan. Je het waar. Dit mij ook gewoon als De valse start bedoelt. Ja, dat mij ook als toekomstige kampioen net doorkomen. Zeker die eerste net. Daar wie de Safir ervoor. Dat mij ook gewoon. Dat is dan één ding. En zo zijn er een paar momenten. Je moet begrijpen dat je wat diplomatiek wezen moet. Maar dan denk ik dat Dirk Jan een heel soort adrenaline in de oorlog heeft. Die hem wat extra stimuleert. Klopt dat? Nou goed. De adrenaline die spuiten divideren. Nou ja, weet ik net of uit de eigen, ik weet het net. Maar, Uit de noord. uit de noord. Nee, maar als je in de wedstrijd zit, dan zit je daar vol van. Ja. En dan heb je maar één doel en dat is gewoon het zielen en zo heeg mogelijk eindig je. Ja, maar dan neemt het wel eens van, ik bedoel, als je 3 skippen inhalen kunnen en de kans op een protest is gering, dan mag je dat dwan.
Maar als je één skip inhellen kunnen en de kans op een protest is vrij groot, Ja. dan zou je het eigenlijk net wel matten. Nee, dat klopt. Dit is mijn 5e skipper, het 6e seizoen. En de oude jaren hebben misschien wel zo'n beetje zield. En we hebben ook wel de insteek om daar een beetje beter mee om te gaan. Maar dan Maar het komt er nog net altijd zo'n uit. situatie van de Lemmer, daar in de Volkertsleed, Ja. die gaat er dan kerst er achteraan en dan kerst er nog tussen drukken. Ja. Je weet dat je een mega probleem krijgt als je dat doet. Ja, En dat doorstaat. De insteek weer om er achterlangs te draaien. En Ja. te zeggen de Lemmer zo vreselijk langzaam draaide. Zo van, nou ja, dat kan eigenlijk helemaal net. Nou ja, dan moet je maar hier een oording van. En dat is ronde draaien. Ja, en dan ben je een fractie te laat. Maar goed, eigenlijk moet je ervoor al zeggen van, ja, dan moet je wat inremmen. Ja. Ja, misschien Maar is dat Berend wel een Mink- stukje ervaring die je dan opbouwt. Oké. Ja, of leeftijd, komt het, maar de leeftijd. Ja, Ja, dat is het dan is een met ervaring. zo'n krijg als met autorieden, hoe meer je door, hoe beter die erin worden. Ja, Dus dan dat ziet met Berend Mink 2 dagen in, of 2 dagen in, op 10 plak, zeg maar. Hè. En die zei van, ja, het is eigenlijk een kwestie van gunnen. Gunnen ze het hij? dat weet ik niet. Dat moest de meeste vragen die ik mij zie. Ik dacht het wel. Ik dacht wel dat ze Dirk-Jan Reinga en dat Skip en de Jouwer, die gunnen ze het. Maar het is ook momentelijk. Als je juist er een tik jong hebt, dan denkt die joh, ik jou niet een tik waarom. En het is kort geheugen. Dus ze gunnen Dirk-Jan, dat is zo'n vriendelijke aard. Nou, juist hem zitten. Nou, wat Zo'n een aardige man. ik wil mijn beurs wel jaan bewijzen. Hij haalt er niks uit, dat weet ik zeker. We gaan het dorp nog in straks. Maar zo, als je even in opkeren die, en in een zinloze opkeer draait, dan denk je, ja, wacht even vriend, als er maar eens achter me aan, dan zou ik daar even opkeren. Zou ik die even veel let hoe het veel. En zou ik dat eventjes. Ja, maar er is een adviseur bij het Kramer en die rent ik al even mooi natuurlijk. Ja. Hij zou dan eigenlijk bij die een beetje op een remtraapje matten misschien. Ja, dat is een twee-eenheid. Ja, Of versterkt hij die juist? Zeg je Ja, ja. uit, dom maar. soms ben je misschien samen wat te fel, of soms weer samen te voorzichtig. Ja. Ja. Dat is een mengeling die. Want eigenlijk Die zou je ons hem dan misschien uiterst van elkaar wijzen. Als zo zei ik dat wel. En hij zei, nou, ik doe het net van. Dat Ja. je dan het En ideale of- poldermodel. Ja, ja, dat toch? zou we in Nederland wen binnen. Ja, zat we in En Nederland mee. meestal gaat het goed. En zo nou en dan denk je van, hier wil even krijg even een oorsken. Ja, want Vonger, hoe dus is dan als Volkenist, hoe beleeft u dat dan? Hoe bedoelt? Wat? Nou ja, van, je zit toch wel, oh Nou, jee, dan wat, schraap je het de lemmer aan. En denk ze dan net shit, ik ren je bij je. Nou ja, je shirt wel aankomen hè, op een gegeven Dan moment. zou je raasten en je hard erop, man. Ja. Het is de vaak klaar gooien en hopen dat je missen. Nou, dat is niet eens waar je dat aan kan dan. Dus, maar doe je als eerste als dat het verkeerd gaat. nou ja, nee, net dat. Dat is net zo. Hij zit er wat dichterbij dan. Ja, daar wel. Hij is er het eerst. zei Hij ik is al. er het eerst, ja. Hij moet springen. Heren, ja, het Scootsie we beginnen naar een reportage daar van Albert Jens. Maar het Scootsie is behoorlijk verloren. Alles is serieuzer en van karakteristieke figuren, maar een oorwiekende mening. En een heel groot ego, daar is eigenlijk geen plak meer voor. Vroeger waren er vlokt, tiert en skelt. En als de skippers van nou vergelijkst met die van de vorige generaties, ja, dan ben het ijs maar zuurtjes. Is dat wier of is dat net wier? Albert Jensma, vreeg het mij bij 2 oudskippers. Dat is het allerbelangrijkste wat wij bezitten. Dus de oma had dikke ballen in, dikke ballonnen in. Dus ik een Reinga, hè, die komt ik weer in aanmerking van schipperschap. Ik ben begonnen als jongetje van 15 jaar te werken. En toen kwam ik in de bouw. En toen moesten we die verzetten in mijn grote mullen en geweld. Anders kwam toen in de bouw net 4. Maar sindsdien is dat net meer zo. Deze jongens die gaan schuilen, die worden vol. En dat hebben we nog van alle skippers die het nou in de SKS voor het zien. Als jij hem hier hebt gestaan, ik kan hem wel even flink omhoog. Ja, wij winnen vroeger al heel wat skippers bij hen, die zielden. In die oors? Nou, ik denk wat simpeler. Hè? Die is meer hoe de vracht vaart en dergelijke. Nou ja, en nou hebben ze veel meer onderwerpen. Hè? Wat zo hoe praten en doen. Lorit Meder, Siete Meder, nou, soms het broedel kunnen er wel drinken. Ziet zich op maar, dat is altijd zo'n meisje. Nou, die ben er niet meer. Nee, die ben er niet meer. Je bent er wat rustiger, hè? Want ik bedoel, je weet nou dat alles direct openbaar wordt en zien wordt, treden in. Want schels die je verraadt, nou, ze kan maar zo'n telefoontje en dan staat er mooi op een foto op en het gesprek kijk nou, zo'n iets vroeger net. Kort voorzien een skop ja, maar dan winnen het volgens natuurlijk. Ik weet nog een geval van Sietse Hopma, maar Lorit Meder, dat we lang waren een aanvaring hier. En dat Sietse Hopma, Lorit Meder zijn een pikhek in zijn relief drukt en draaide de pikhek om. En dat kon toen al, hè? Lorik, ja, die knoopte helemaal vroeger ik vijf, dat ze een slag in de rond te vliegen.
Maar dat doe je nog net meer, want je regelt het nou gauw in mijn protestje. Dan denk je, ik hoef touwtje niet in de route, dat we er achteraan komen. Je waarschuwt even en ze zie je het aan tafel even uit. Dus dat is handiger worden. Daarom komen er ook wat weiniger gekke dingen voordat we elkaar meenemen of elkaar naar daar kan brengen. Ik bedoel, nou wat de volle zijst, bijvoorbeeld SK's. Wat ik er nog niet zit, dan krijg je al rode kaarten en gele kaarten en dan werd we waskouwen. Nou, dat is net meer zo. Die jongens die binnen volle bedeesder. Die jongens die denken, dan moeten we maar rustig bloeien, dan hebben we geen problemen. Zo, wie weten vroeger nog wel eens een reglementje mis. Dat we dachten, we staan in de rug. Dat bleek achteraf net zo te werden. Hier wordt we net goed nijlijst. Zo, die dingen komen nooit minder voor. Hè? Dus ze komen geslepener komen ze vandaag. Zij is het hele leven, hè? Het hele leven komt met scootjeshiel met maken. We krijgen professors met scootjeshiel. We krijgen speciale zeilen ervoor. En silhouetten en alles. Hou op maar dat gedonder, man. Ja, en ook bij de verzekering knap streng worden. Er een duik erin. De eerste toer €1 voor jezelf. En dan komt de eerste €150 voor jezelf. Dat is best net zo'n duikje eigerig meer. Ze zijn in het werk even wat gehaaid al. Diplomatiek. Ja, volle diplomatiek dat ik ben. En nou laten ze al iets denken bij die stuur. Ja, dat is nog volle mooier. Dat is en die moet dat aan van Paken leren? Die moet dat aan van Paken leren. Dat is veel, dat is ook er zitten mij. En leerde dan ik vlokken en schelden en tieren? Dat, misschien zoals je een heidemendel van het leuk vinden, maar dat zouden we van Paken leren. Wat Paken dat beleven mij, hè? Laat het even nu keer. Ja, Dirk-Jan, daar is het vlok en ik leerd van die huid. Misschien wel, ja. Ja, toch? Maar van, ja? Ja, nee, ik weet misschien nog dat ik hem even stilhouden met of zo. Ja. Maar het scootjeshiel, hè? Vonger, mist dat nou echt van dat soort persoonlijkheden? Of wordt het nou echt wel een beetje geromantiseerd? Nou, dat ik word romantiseerd, denk ik. Terwijl de garde dan. Ja, er steeds in het werk heel erg belang op speel natuurlijk. Ja, oorbelangen? Ja, dat denk ik wel. Want? Sponsoren, dus als het hier op lang waar wil, dan moet het presteerd worden. Dus het yield speelt een heel grotere rol. Zo moet wij, ja. Ja, Klaas, is het van die persoonlijkheden? Hè? Want bijvoorbeeld zijn verhaal van Sietse Hopma en Lodewijk Meter, maar die pikheek. Ja, is dat nou echt zo? Of is dit nou een incident of is het echt skering in de slag? Nee, maar een hele andere persoonlijkheid. Dan moet je je voorstellen, als je bijna met 3 jaar naar de Cresta brengt, of 2. Die leren dan al in een groep te functioneren. En dan moet je dat vergelijken met een oude boer of een oude skipper, die het van zijn jongste jaren nou in dat hele Lietse klutje gewoon opgroeit. En verder, voor de rest, maar net één wat te maken het. Een keer een bregenwachter, en de bregen het genoeg omheen gedaan, dan springt ze van het schip, kiest met de klomp achter en hij slaagt hem de klomp in de nek. En een sluiswachter, nou, idem dito. En dat is een heel oorsoorte ontwikkeling die je erom maakt. Je krijgt dus volle oren persoonlijkheden. Die hebben sociaal al die bindingen zijn net. Die ben vrij. En deze mensen ben minder vrij, maar tegelijk meer droegen. Want zo die mensen volle eenzamer. Die win ik volle kwetsbaarder. Maar vies dat het romantiseerd wordt? Vies je net dat het romantiseerd wordt? Ja, maar ja, dat is romantiek. Wij houden van de nobele wilde. Daar is een woord voor. De nobele wilde, dat vinden wij mooi. Al van 1830 al vinden wij dat mooi. Daarom je dat ding in de Lemmer, ik de wilde man. Die is van 1754. Toen vonden ze dat al prachtig. Maar zo'n incident, wat krijgt Soinwaard, ik toch Rijnga, senior, van Hopma, dat is net een incident. Net, ik heb 1 keer hoe ziet ze Hopma's kraan dat er bijna een gevecht weer met Olbeswaga. Vanaf dat moment had iemand zien je niks in me zijn. Wil net met me praten, draaide hem om. Nou, dat is een pikheek. Ja, nou ja, dat doen we dan net. Ik ben net een medeskepper. Maar snap je dat? Maar had het scootjeshiel en dat soort persoonlijkheden echt nedig? Nee, ik vind het prachtig dat je nou zulke mensen hebt als Jerre die uitziet je hoe het zijn skip maakt. En zeilen, het is een heel oor. Dan ben ik oren jonge mensen. Ik bedoel, wij binnen net van zinloos geweld, toch meer. Daar ben we nou, vroeger vonden we het mooi. Had de lemsters naar de jouwer gongen en dan weet merken. En dan sloegen die lemsters, die sloegen daar die merken leeg. Dan zijn we grutskop. Dan zijn we zwarte broek en groene trui. Dat zijn de lemsterlui. Dat vinden we nou zinloos geweld. En dan ben ik een lemster die op jouw ziel. Ja. Zou je dat verloren? Dat was vroeger ondenkbaar. Ze sloegen hem er voet uit. Die baat een lemster op een jouwer. Geen denken aan. Maar er zit wel even visser in de vlekken. Dus ze moesten daar het verstaan wel leren in de jouwer van de lemmer. Maar dat kind... maar Dirk-Jan, het kind echt net meer.
Wat doe destijds Nee, maar de trend weer? Nee, dat doe je net meer. Nee. Het is volle diplomatieker. Ja, er wordt heel oors met scootjes zield nou. We proberen je alles maximaal uit te halen. En dat is qua scootjes aan, qua materiaal aan. En ja, maar de meesten is het zo. Ja. Maar de maatschappij een hele horen interviewer aan dat Klaas Welinga vroeger weer. Maar dat lange. Dat is alles verhoor het sa bot. Zo, ik ben dan al de dinosaurus die trotteert. Ik leef nou ja. Daar is dat, maar nee, maar dus de hele maatschappij verhoort. En daar jij dit bij. En ik vind het bijzonder dat het nou zo authentiek is, dat scootjesiel. Dat het net een bobo-sport is van miljonairs. Maar dat gewone mensen er alle een pijler van de Paul, dat die er alle gewoon in komen kennen. Dat vind ik het mooie. Daar ben je al bij vanzelf. En daar ben we bij. Ja, dat wie maar samen wie dat voort. Maar dat is er dus altijd nog. Ik wil nog even waarom komen op je ambities van dit jaar. Want wij staan nou, wat zijn we? Is er nog 6e plek in het klassement, dacht ik. 5e, 6e, toch? 5e, 6e. Ja, even zien, wij staan, Jim staan, ja, 5e. Wat is er nog mogelijk? Nou, er komt nog een hele tweede week, maar Jepper wetten voor u. En wat ik al zei, iedereen stiet al op een aantal punten. Dat als we een keer een middenwedstrijd hebben, dan komt er aardig wat bij. Als wij goed ons best doen, dan is een top 3 nog mogelijk, denk ik. Een top 3. Ja. Maar zo'n geintje als een verkeerde start, dat kun je natuurlijk net nog een keer permitteren. Nee, absoluut niet. Fjouwer is fjouwer, ken het. Nee. Laten we dat vooral net nijstreven. Nee, maar een top 3 klassering, daar ga je hem op dit staat voor. Absoluut, ja. Want Bolze denk je hem dat die is net meer in te helien. Ja, maar nee, dat is helemaal niet. Hij kan makkelijk kampioen worden. Nee. Hij is te voorzichtig? Nee, maar dat weet hij gewoon. Maar dat hij moet weer tactisch in de underdog. Nou ja, het 5e stief dan best wel de underdog, denk ik. Ja, toch? Ja. Ik bedoel, ik vind het nog wel een realistische doelstelling. Potentiële kampioen. Ja, toch? Dat horen we er gewoon in? Ja. Ja? Ja, absoluut. Oké, nou ja, jij het potentiële kampioen. Als Klaas het zei, dan is het vaak waar. Dan nog even vlug, want morgen wordt er zelfs net shieldvrij door. Maar het was versneuren voor de zuilerij op Iselmar bij Starem. Het is een wisselvallige simmerdooi met een temperatuur van goed 20 graden. En het wordt Wiencraft fjouwer. Morgen dus geen wedstrijd, maar wel een scootjesjournaal met alle hechtepunten van de oude weekend. Sneeuwen wordt er dus dan weer shield op Starem. En wordt zijn, die is dan het scootje van de dooi. Dan mij Simone Scheffer. Ja, je maakt het met warm, Klaas. Ik kan het net helpen. Heren, Tiegendank, hartstikke bedankt en nog een keer. Hoi. Dag. Wat zeg die mes haar? Ik ben hier nou al. Ja, natuurlijk.